Hallo allemaal, welkom bij de Casa Diva podcast, aflevering 141. Mijn naam is Agnes en ik ben de eigenaresse van Dutch Wool Diva, een webwinkel in handgeverfd garens en spinwol en nog meer handwerkartikelen. En dit is een podcast over breien, haken, spinnen, borduren, naaien. Je kunt het zo gek niet verzinnen of ik doe het wel. En vandaag neem ik je weer mee in wat ik zoal gedaan heb in de afgelopen week. En het was de afgelopen week natuurlijk heel erg warm. Dus ik heb niet zo heel veel gedaan, althans niet qua breien en spinnen. Om met het breien maar te beginnen. De Super Sock World Championship die is voorbij. Afgelopen week was de finale en dit is wat ik heb. Ik heb één sok, heb ik alleen maar het been van. En de rest dus niet. Dus ik heb het niet gered. Ik was ook een bepaald moment, omdat het erg strak werd hierboven, was ik overgestapt op een 2,5 naald. Ik brei normaal gesproken, brei ik dit garen, brei ik op een 2,25. Maar door al die getwiste steken werd het gewoon heel erg krap. Dus ik was overgeschakeld naar een 2,5. En dat was echt al een stuk beter, want je kunt het verschil echt wel zien. Als je het uittrekt, dit bovenste kan ik veel verder uittrekken dan wat hier beneden zit. Maar ja goed, ik heb dus één been af. En heel eerlijk, ik ga deze niet afmaken. Het is gewoon, ik kon mijn aandacht er niet bij houden. Of het was ook niet echt een patroon dat ik lekker door kon breien. En als ik er naar zit te kijken, heb ik toch ook het idee dat ik ergens foutjes heb zitten maken. Het ziet er niet zo uit. In mijn patroon zoals het in de sok eruit ziet. Ik zal die sok er nog even bij pakken. Ik weet niet waarom. Ik heb volgens mij het patroon goed gevolgd. Maar het ziet er gewoon niet hetzelfde uit. Dus ik ga hem uithalen. En ik ga het wolletje gewoon ergens anders voor gebruiken. Dit wolletje. Ik heb geen geluk met dit wolletje. Op de een of andere manier. Ieder patroon wat ik daarmee doe. Ga ik uithalen. Op zich, qua kleur kan het prima, want je ziet de getwiste steken echt wel. En het is ook niet zo dat die donkere vlekjes heel erg afleiden. Maar ja, het wordt hem gewoon niet. Ik ga hem uithalen. Ik ga het bolletje gewoon weer op een nette bol winden. En dan, dan gaat het gewoon weer terug in de stash en dan kijken we wel wat het wordt. Want er komen dus geen nieuwe sokken meer aan voor de Super Sock World Championship. Want die is dus nu afgelopen. Ik weet niet, ik heb ook heel eerlijk gezegd heel weinig op Ravelry gezeten. Ik heb ook eigenlijk geen idee welk team gewonnen heeft. Ik zal het hiernaast even in beeld brengen. Omdat team Zandvoort natuurlijk ook meedeed. Dat was zeg maar de Nederlandse breiers. Eens even kijken op welke plaats we geëindigd zijn. Maar ja, de Super Sock World Championship is dus voorbij. Dus het breien is gestopt. Het spinnen, nou, ik heb jullie vorige week het spinwolletje laten zien waar ik mee wilde beginnen. En dat ligt er nog net zo bij, want daar ben ik dus niet aan begonnen. Gewoon ook omdat als ik de wol al in mijn handen had, dan begon ik al te zweten. Dus, goed. Geen spinnen dus. Wat ik wel heb gedaan deze week is achter de naaimachine gezeten. En dat kun je hier achter zien. Ik heb twee nieuwe Lago tanks gemaakt. Want ik ben wel gaan sporten deze week samen met Natasja. En ik had twee weken geleden had ik jullie al de andere Lago top laten zien met dat blauw. En nu heb ik er dus twee bij gemaakt. Allereerste deze. En hele simpele eigenlijk. Een grijze van de Soft Lycra van Budgetstoffen. De Soft Lycra is echt, ja, dat is echt al een heel fijn stofje. Niet te dik, heel soepel. Dus echt wel een heel fijn stofje. Maar het blijkt toch best warm te zijn. Want ja, Lycra is natuurlijk toch wel synthetisch. Dus je zweet er nog steeds in. Maar omdat het dus geen mouwen heeft, is het in ieder geval al fijner dan gewoon een t-shirtje. Dus eerst heb ik maar deze gemaakt. De Lago tank is dus van It's the Stitch. Dat is een gratis patroon van It's the Stitch. En ik heb maat L gemaakt. Gewoon zoals die kwam. Verder niks veranderd. Dus deze zat eigenlijk, ik denk, nou, met een uur zat deze wel in elkaar. Dus had ik in ieder geval één shirtje erbij. En daarna heb ik, dat was woensdag, nee,
dinsdag heb ik deze gemaakt. Dit is ook een Lago tank. En wat heb ik nou gedaan? Ik heb gewoon bij het voorpand en aan het achterpand heb ik aan de zijkant heb ik een stuk eraf gehaald. Een natoeslag er aangetekend en uit andere stof geknipt. Dit stofje, dit is ook, deze komt ook bij, ja, allebei komen ze trouwens van budgetstoffen. Dit is ook een lycra. Dit is ook, deze was volgens mij ook een soft lycra. Deze is namelijk ietsje soepeler weer dan deze. Het is dus allebei lycra en die heb ik een paar maanden geleden gekocht. Ja, om shirtjes van te maken. Nou, deze is hartstikke goed gelukt, vind ik. Ik heb hem al aangehad. En hij is alweer gewassen. Ze zijn ook zo droog. Want je gooit ze in de wasmachine, je haalt ze eruit, je hangt ze op en ze zijn droog. Met dit weer in ieder geval wel. Dus ja, de Lago tank. Dus ik heb gewoon aan de zijkant, want hier zie je ook nog een naad zitten, heb ik gewoon twee stukken eraf gehaald, in een ander stofje geknipt. Dat eerst aan elkaar gezet en vervolgens de hele top in elkaar gezet. En dat geeft net even een ander uiterlijk dan als ik de hele top in één deze kleur had gemaakt. Voor de bandjes heb ik ook gewoon de zwarte lycra gebruikt die ik had. Ja, erg leuke top deze. Zit ook geweldig. Is nog steeds warm, maar beter dan een t-shirt. Dus dat zijn nou weer twee Lago tanks die ik gemaakt heb. Vorige week kreeg ik een mailtje of een nieuwsbrief van Royal Look. Volgens mij hadden ze voorheen iedere week een andere stof in de aanbieding voor 5 euro de meter. Maar daar had ik al een poosje niet voorbij zien komen. Dus ik was een beetje nieuwsgierig naar wat ze nog meer in de sale hadden. Dus ik ben even in de sale gaan kijken. En toen bleek dat ze alle viscose stoffen in de sale hadden. 100% viscose voor 3,99 de meter. En dat was vorige week donderdag. Ja, vorige week donderdag. Ik heb een paar stofjes gekocht. Ik had eigenlijk niks nodig natuurlijk. Maar ik had er een paar in mijn karretje zitten. En toen dacht ik, oh, die vind ik leuk. En die vind ik leuk. En die vind ik leuk. En op een bepaald moment, ik had geloof ik iets van 12 tabbladen openstaan met allerlei stofjes. En ik heb dus een paar stofjes gekocht. Voor 3,99 de meter. Ik heb van bijna alle stoffen op 1 na. Ik heb van alle stoffen op 1 na heb ik 1,70 meter genomen. En dat betekent dat ik dus nog geen 7 euro kwijt was per lap. Alleen van 1, daar had ik een meter van besteld, want daar hadden ze niet meer van. En toen werd ik gebeld vorige week dat de stof waar ik 1 meter nog van had besteld, dat die uit 2 lappen bestond en of ik die wilde hebben of dat ik wat anders wilde. Dus ik heb in plaats van die heb ik een ander stofje uitgekozen. En dus ik heb zeg maar, de meeste lappen zijn 1,70 meter, behalve dan 1, die is maar 1 meter. Dus ik heb denk ik alles bij elkaar. Even kijken hoor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ik heb 11 stofjes besteld. En dat komt eigenlijk omdat ik dus... ik had er eerst 9. Dat was al veel. Maar dan krijg je zo'n melding bovenin. Als je nog voor zoveel euro erbij bestelt, dan krijg je gratis verzending. Toen dacht ik, ja. Dus ik heb er nog 2 stofjes bij besteld. Om die gratis verzending te hebben. Dus ik heb uiteindelijk, denk ik, voor al deze stofjes heb ik nog geen 75 euro betaald. Maar goed, het is toch weer 75 euro aan stoffen. Maar daar heb ik dus 11 lappen voor. Om maar met de kleinste te beginnen, want die heb ik dus als laatste uitgekozen. Die had ik al een keertje gezien. En die vond ik toch eigenlijk wel heel schattig. Alleen, om daar nou meteen 1,70 meter van aan te schaffen, ik had zoiets van, nou, ik koop daar gewoon een meter van. Dan kan ik eventueel een blouseje uithalen. Of een topje. Maar ik zou daar geen jurk van maken bijvoorbeeld. Of een rok of zo. En dat is deze. En dat zijn allemaal katjes. En visjes op hun zwarte stof. Van deze stof heb ik dus 1 meter. Erg schattig. Ik denk dat het gewoon een topje wordt. Ik heb voor de meeste heb ik nog geen project. Je kent me, vaak liggen stofjes hier een jaar en ineens krijg ik het in mijn bol en dan worden de stofjes opgemaakt.
mijn stash is dus alweer gegroeid. Is ook afgenomen, maar is ook gegroeid. Ik heb meer lapjes erbij gekregen dan dat ik heb opgemaakt. Maar goed, niemand zeggen. Dit is dus het eerste lapje, de katjes op de zwarte stof. En het is dus allemaal 100% viscose. Dan moet ik wel zeggen dat sommige lapjes een andere feel hebben dan wat ik van viscose, 100% viscose gewend ben. Dit is heel zacht. Dit is echt een beetje bloesjesstof. Dat is glad, het is zacht, het is heel licht. Maar de volgende lap die ik heb, die is dus ook 100% viscose, maar die voelt heel anders. Dat is meer richting linnen. Die is wat grover ook van structuur. Die voelt ook wat ja, harder. Nou ja, dat is het niet, maar die voelt gewoon anders dan de bloesjesstof. En dat is bijvoorbeeld deze. Dit is een rode met grote. Het zijn het veren erop. En ik weet niet of je dat kunt zien, want bij deze kun je ook wel door de stof heen kijken. Ja, ik weet niet of ik dat echt op beeld kan krijgen. Maar die is wat doorschijnender dan deze stoffen. Nou is dit zwart, dus het schijnt al sowieso minder door. Maar die is wat dichter geweven. Dit is wat losser geweven. Dus het voelt ook wat crunchier op de een of andere manier. Meer richting linnen. Maar goed. Hier heb ik dus 1,70 meter van gehaald. En dat kan dus ja, van alles worden. Ik kan hier sowieso een broek uithalen. Ik heb vorig jaar heb ik de Summer Cape Pants gemaakt in het rood. Dat is deze broek. En die is ook van Love Notions. En die heb ik van een linnen blend gemaakt. Die is ietsje dikker dan deze stof. Maar ik denk dat dat ja, dat zo'n broek, dat dit nog wel kan. Het is wel stevig. Het is ook niet zo, nou dat is het ook wel. Het is niet zo kwetsbaar als dit stofje. Als die andere viscose. Het is iets steviger. Terwijl met die, als je er echt hard aan trekt, dan weet ik zeker dat je er, als je er echt met flinke kracht aan trekt, dan trek je er een scheur in. En dat is met deze niet. Je krijgt in deze stof ook iets minder snel van die haaltjes. Met de gewone viscose krijg je dat wel vaak. Ik heb natuurlijk katten. Als de katten bij mij op schoot liggen of als ze ernaast en ze een nagel of zo in de stof krijgen, dan kun je dat gewoon zien dat daar een klein haaltje in zit. En dat zal met dit zal dat iets minder snel zijn, omdat het gewoon wat losser geweven is. Maar dit is dus stofje 2. Rood met witte veren erop. Genoeg in ieder geval om daar bijvoorbeeld een summer cape pants van te maken. Of ja, een andere broek. Een palazzo-achtige broek met wijde pijpen van de zomer. De derde die ik heb gekocht, dat is... moet ik even voelen. Die is ja, wel van dezelfde kwaliteit, denk ik, als die rode. Het is ook iets losser geweven. Dat is deze. Een zwarte achtergrond met bloemen daarop. En wat groen van de blaadjes. Redelijk een druk stofje. Maar ja, voor een leuke blouse. Of ook misschien wel een broek. Of misschien wel een wikkelrok bijvoorbeeld. Daar heb ik ook wel genoeg voor. Dat is natuurlijk ook wel lekker. Of dat allemaal nog dit jaar gaat gebeuren, dat weet ik niet. Hè? Ik bedoel, ik koop gewoon ook stofjes voor volgend jaar. Maar dit zou inderdaad voldoende zijn voor een broek, een rok of een top. 1,70 meter dus. Stofje nummer 3. Stofje nummer 4, ook weer een donkere.
En ook in dezelfde losser geweven kwaliteit viscose. Dat is deze. Ik zal iets dichterbij komen. Het is vrij drukke stof met paisley. Een paisley motief erop. Maar je moet goed kijken. Ja, zo kun je het wel zien. Hij is vrij druk. Maar van een afstandje is het eigenlijk ook weer vrij neutraal. Omdat het juist eigenlijk zo vol is. Kan het bijvoorbeeld ook heel goed voor een broek. Of voor een rok. Of zelfs voor een jurk wel. Maar ja, jullie weten, ik ben niet zo'n jurkenmens. Stofje nummer 4 is dit dus. Een zwarte achtergrond met een beetje een crème-kleurige paisley erop. Beetje neutraal van kleur. Het zijn wel allemaal printjes. En ik moet echt de volgende keer gewoon weer wat effe stoffen kopen. Want mijn kast die puilt weer uit van de printjes. Maar goed, dat is toch wat me aantrekt een bepaald moment. Stofje nummer 5 dan. Dat is echt wel een beetje Hawaii. Online bestellen is ook wel een beetje gek eigenlijk. Want je kijkt naar zo'n klein plaatje. En dan denk je, wat leuk. Er zit blauw in, er zit rood in. Mijn kleuren zitten daarin. Dat past wel leuk bij elkaar. Maar je weet eigenlijk niet hoe dat er in het grote uitziet. En 9 van de 10 keer valt het gewoon heel erg mee. Maar bij deze had ik wel eens zoiets van, dat is Hawaii. En dat is deze. Ik zal hem even nog meer uitpakken. Deze kant is eigenlijk nog erger. Hele grote bloemen op blauw. Dezelfde kwaliteit weer, wat losser geweven. Ook wat steviger weer. Ja, en dat gaat gewoon een blouse worden. Ik ga gewoon voor de Hawaii blouse natuurlijk, hè. Want met deze stof, dat kan haast niet anders. Dus dat wordt gewoon een Hawaii blouse-achtig iets. Of misschien wel, en dat is ook wel leuk voor volgend jaar zomer, een beetje een kaftan model. Wat je over je badpak heen aantrekt of over je bikini heen aantrekt. Of ook weer een wikkelrok. Zoiets. Want dit is eigenlijk, deze stof die schreeuwt er gewoon om gewoon, zeg maar, in zijn geheel te gebruiken. Dus niet een te moeilijke patroon. Gewoon grote stukken, grote mouwen. Zodat zoveel mogelijk van die print natuurlijk zichtbaar is. Dus mijn Hawaii printje. Lichtblauw met rood en met roze. En ook wel met geel, maar wel een goede geel. Dus ik werd er wel heel vrolijk van, moet ik zeggen. Maar het was ook wel een beetje een shock toen ik hem binnenkreeg. Ik denk, goed, Tom Selleck is er niks bij, zeg maar. Dan gaan we weer een beetje naar een neutrale. Op welke, hoeveel zitten we eigenlijk al? 1, 2, 3, 4, 5. Stofje nummer 6 alweer. Ik ben op de helft. Een beetje een neutrale. Ook weer in dezelfde kwaliteit. Een beetje losser geweven tricot. En een crème kleurige viscose. Met daarop een soort, het lijkt een beetje. Doet me een beetje denken aan van die distels. Ja, en hier kun je gewoon heel goed een blouse van maken. Bijvoorbeeld die blouse die laatst is uitgekomen bij Love Notions. De timbre. Dat is deze die ik ook al 2 keer gemaakt heb. Daar is deze print is daar heel geschikt voor. Gewoon een lief stofje. Beetje neutraal ook weer. Niet te fel. Ik heb wat meer. Ja, ik heb een beetje 50-50. Ik heb een aantal felle kleuren ertussen zitten. Maar ik heb ook een aantal gewoon wat rustigere stofjes ertussen zitten. Zodat je een beetje een balans hebt in wat je in de kast hebt hangen. Dus stofje nummer 6.
Dan stofje nummer 7. Alles is trouwens al gewassen, dus het ligt klaar om gebruikt te worden. Vroeger deed ik dat eigenlijk nooit. Dan gooide ik het gewoon, huppakee, ging het in mijn stash. En dan tegen de tijd dat ik er zin had om wat van te maken, moest ik altijd eerst alle stoffen wassen. Maar Natasja heeft me goed opgevoed. Die gooide het altijd meteen in de wasmachine. En die hing het dan op. En dan was het tenminste gewassen als ze ermee wilde beginnen. Dus dat heb ik een beetje van haar overgenomen. En ik moet zeggen, dat werkt heel goed. Want als ik nou wat uit mijn kast trek, dan is het gewoon allemaal al gewassen. Hè? Dan hoef ik het dus niet meer te wassen. De krimp is er al uit, dus ik kan er zo mee beginnen. En dat scheelt toch echt wel hoor. En als je het een beetje netjes opvouwt, want dit is allemaal niet gestreken. Maar het is natuurlijk nat opgehangen. En zodra het nog een klein beetje vochtig is, haal ik het van de lijn. En dan vouw ik het op. En dan laat ik het op de tafel liggen, zodat de laatste vocht eruit kan dampen, zeg maar. Kastdroog noemen ze dat ook wel. Maar dan is het eigenlijk min of meer al gestreken. Want er zit geen kreuk in wat dat betreft. Nou is viscose ook wel een makkelijk stofje hoor. Er zit, er komen wel kreuken in, maar niet zo heel erg als bijvoorbeeld linnen. Maar in de tussentijd heb ik je stofje nummer 7 al een keer voorgehouden. En dat is deze. Dit is een lichtgrijze achtergrond met daartegenaan ook weer bloemen. Het is wel allemaal bloemen en planten. En de opdruk is met groen en rood en wat donkerder grijs. Hier zie ik nog wel een jurk in. Op de een of andere manier. Ik stond van de week, ik had ze gewassen, de stoffen, en ik was ze aan het opvouwen. En dan hou ik ze altijd, dan ga ik voor de spiegel staan en dan hou ik ze voor me. En dan vaak zie ik dan meteen van, oh nee, dit moet ik niet aan de bovenkant hebben, maar dit moet aan de onderkant. Of, dit moet een top worden. Bij deze had ik zoiets van, deze is nog wel leuk om helemaal gewoon in een jurk te maken. Maar dan in een vrij simpele jurk. Een overslagjurk misschien. Dat zou ik dan denk ik. Daar zou ik deze nog voor kunnen gebruiken. Dit is ook wel een mooi stofje. Deze zit weer meer richting. Dit is weer meer richting de blouse stof die ik in het begin had. Deze is veel zachter, veel dichter geweven. En ik zeg wel veel zachter. Het is niet dat die andere niet zacht is, maar. Het verschil tussen die twee is best wel groot. Dit is gewoon veel dichter geweven. En het heeft ook een kleinere, een dunnere draad. Hij is dunner van draad. Die andere heeft gewoon een wat dikkere draad en is dus wat grover, voelt wat grover aan. Vergeleken bij deze, hè? Want vergeleken bij linnen zijn die andere nog steeds veel zachter. Maar dit is dus stofje nummer 7. Toch? 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, ja. Stofje nummer 8 is wel weer een lekkere velle. Het is een beetje fel in de richting van de Hawaii kleurtjes van net. Dat is deze. Ja, dit soort stofjes, dat trekt me heel erg aan, moet ik zeggen. Hier zie ik nog wel een top van, eerlijk gezegd. Een lekkere, luchtige top. Dit zou ik niet snel als rok doen. En ook niet snel als jurk. Maar een top wordt dit zeker wel. Met turquoise en roze. En wat is het? Royal blue. Dit is inderdaad... Ja, het is meer royal blue. Het is niet paars. Dit is echt wel blauw. En dit is turquoise... En roze, met een klein beetje rood hier. Maar dus eigenlijk is het gewoon heel erg donkerroze. Ja, dus dit is wel ook weer. En dit zijn ook weer hele grote bloemen, maar ook met paisley erin. Dat zie je toch wel heel vaak terugkomen, die paisley motieven. Dat is dit vormpje. Dat noemen ze een paisley. En dit zijn dan, zeg maar, gewoon bladeren. Maar dat zat dus in die zwart-witte, of die zwart-crème, zat dat ook. Zit ook dat vormpje. Ik zal die nu nog eens uitpakken. Er zitten die paisleys ook in. Even kijken. Het is
wat lastiger te zien. Maar hier zitten die paisleys ook in. Hier zit hij ook in. Dat is dus een paisley. Daarom noemen ze het motief ook paisley motief. En dat zijn eigenlijk ook wel gewoon gestileerde bladeren weer. Maar ja, dat zie je in stoffen toch heel vaak terugkomen. De paisley, het paisley motief. Maar dat zit dus in deze ook, maar dan weer op een hele andere manier. Gewoon heel af en toe verspreiden door. En dan met bloemen erbij. Dus stofje nummer 8. Stofje nummer 9 is weer een wat losser geweven en wat meer grafisch. Tegen een lichte achtergrond. Ja, en ik weet eigenlijk niet eens wat het voor moet stellen, maar het zijn gewoon, ja, het zijn gewoon geometrische vormen. En, nou ja, geometrisch, ja, het loopt wel rond, maar wel grafische vormen dan. Ja, en dit, ja, hier zou ik bijvoorbeeld inderdaad ook weer een broek of een rok van maken. Dat vind ik aan de onderkant, vind ik dat leuker dan... Ja, nou ja, misschien zou het ook nog wel tegen mijn gezicht aan kunnen, moet ik zeggen. Want ik kan dat zwart-wit wel goed hebben. Vroeger droeg ik alleen maar zwart. Er werd altijd tegen mij gezegd dat het een harde kleur is. En dat, ja, dat heel veel mensen dat niet staat. Maar in mijn palet zit dus dat juist die contrastkleuren. Dat zwart en wit en rood. En nou ja, vooral die primaire kleuren kan ik gewoon goed hebben. Ook wel de mengkleuren, maar dan wel meer de secundaire kleuren. Dus wel groen bijvoorbeeld. Maar ik kan bijvoorbeeld geen oranje kan ik bijvoorbeeld niet zo goed hebben. Niet tegen mijn gezicht in ieder geval. Dat is te warm. Ik moet het meer van de koele kleur hebben. Plus daarbij wit en zwart. Dus dit is stofje nummer 9. Ja, stofje nummer 9. Ik moest even tellen. Stofje nummer 10. Dit is een heel lief stofje. Een heel zacht, ja, beetje saai stofje bijna. Dus ik weet ook niet zo goed waarom ik die heb uitgekozen. Want dit is eigenlijk niet Agnes. Dit zijn hele kleine bloemetjes. Het is ook een beetje een antiek... Ja, het is weer een donkere achtergrond met daartegen een beetje vervaagde bloemetjes. Dus of dit echt wat voor mij is... Ik weet het nog niet. Ik vind hem wel mooi... Maar het is niet mijn favoriet. Het is wel weer die hele zachte kwaliteit. Dus het zou wel weer een blouse kunnen worden. Maar ik weet niet of het aan Yes is. Dus deze kan ook maar zomaar in de stash verdwijnen. En dat ik die cadeau doe aan iemand anders die daar wel een plezier mee heeft. Ik moet sowieso een keer door mijn kast heen gaan en de stoffen eruit halen waarvan ik gewoon zeker weet dat ik daar niks van ga maken. Natasja en ik die hebben nog wel dat we stoffen onderling ruilen. Stoffen waarvan ik denk van nou misschien vindt zij die leuk die ik niet leuk vind, die zij misschien wel leuk vindt. Die gaan naar haar en andersom. Maar er blijven natuurlijk ook stoffen over waar ik eigenlijk, waar ik niks mee kan, maar waar Natasja ook niks mee kan. En het wordt denk ik tijd dat ik die misschien ja, gewoon maar op marktplaats ga zetten of via Instagram of zo aanbied voor een klein prijsje. Maar goed, deze, ja, ik miskoop wil ik niet zeggen, maar het is niet echt mijn kleur. Op het beeld zag hij er feller uit, als je snapt wat ik bedoel. Ik had het idee dat de bloemetjes witter waren en dat zijn ze niet. Dus ja, stofje nummer 10. En dan het laatste stofje, stofje nummer 11. En dat is ja, toch ook wel weer een Agnes stofje, denk ik. Ik vind hem gewoon heel erg mooi. En dat is deze. Zwart. Nee, het is niet eens zwart. Het is heel donkerblauw. Het is navy.
met roze bloemen, roze rozen erop. En ja, dit kan ik dus wel heel goed hebben. Ondanks het feit dat het me misschien nu met dit licht ook een beetje bleek maakt. Ik heb de Luxeflex dicht en er zijn twee lampen aan. Dus met natuurlijk licht ziet het er heel anders uit. Maar deze, dit vind ik nog wel weer een mooi stofje voor een top of zelfs misschien wel een jurk. Dit was dus het laatste stofje, stofje nummer 11. En dit is ook weer in de dichtgeweven kwaliteit, dus de zachtere versie, de soepelere versie dan die andere. Je kunt dat ook niet, op de site staat gewoon dat het 100% viscose is. Dus ik ga ervan uit dat dat dan ook zo is. En viscose, dat wordt gemaakt van houtvezels. Daar wordt pulp van gemaakt. En dan wordt het met een speciaal proces worden daar draden van getrokken. En dat wordt dan verwerkt tot stof. Het is dus aan de ene kant een natuurlijk product, maar aan de andere kant is het ook een mangemaakt product. Katoen groeit gewoon aan een plant en daar kun je die bolletjes van afhalen. En dan wordt het pluizige gedeelte verwerkt tot katoenen stoffen. En dat is met viscose, is dat niet. Met viscose maken ze dus een soort papje. En daar wordt een speciaal proces op losgelaten. Ik ben er niet zo heel erg in thuis. Maar daar worden dan draden van getrokken. En dat wordt verder verwerkt tot stof. Dat doen ze ook met bamboe trouwens. Bamboe is hetzelfde principe. Dat wordt ook eerst tot een papje gemaakt. En daar worden dan ook weer draden van getrokken. Dus bamboe valt ook onder de natuurlijke materialen. Viscose dus ook. Viscose is ook een natuurlijk materiaal. Het is dus geen plastic. Nylon is wel een plastic soort, polyester is een plastic soort. Dat wordt dus van olie gemaakt. En soms kun je het niet voorkomen dat er een blend is gemaakt van bijvoorbeeld natuurlijke materialen met daarbij synthetische stoffen. Zoals bijvoorbeeld, als je een katoen lycra hebt, dan zit daar lycra bij in. En de lycra is gewoon synthetisch, maar de katoen is katoen, dus dat is een blend. Die heb ik ook wel, maar ik moet toch zeggen dat ik toch wel, ja, en dit is ook die topjes, ja, dat is gewoon lycra, dat is gewoon synthetisch. Dat is dus niet natuurlijk. Maar een katoenen top met sporten, dat zuigt vocht op en dat wil je tijdens het sporten niet. Je wil juist dat het vocht, transporteert naar buiten toe, dat kan ademen. En dat doet lycra dus bijvoorbeeld weer wel. Het is wel warm, maar het droogt ook heel snel op. En bij katoen blijft de vezel zich volzuigen, met bamboe ook trouwens. En dat is dus veel minder fijn dragen tijdens het sporten, want dat wordt alleen maar nat en dat blijft nat. En dit droogt veel sneller op. Dus dat lijkt dan lucht, ja, dat voelt koeler aan je lijf, laat ik het zo zeggen. Maar viscose is dus in feite een natuurlijk product, maar daar wordt dan wel weer een chemisch proces op losgelaten, waardoor je dus daar stoffen van kunt maken. Zo heb je in de spinnerij ook, ik kan bijvoorbeeld bamboevezels kan ik gewoon inkopen, maar ook bijvoorbeeld rozenvezels. Nou, als je naar een roos kijkt, dan denk je niet bij jezelf, dat zal ik eens even gaan spinnen. Maar ook van die rozen wordt dus weer een soort papje gemaakt. En daar wordt een chemisch proces op losgelaten en daar worden draden van getrokken. Je hebt ook bijvoorbeeld bananenvezel, dat is hetzelfde proces ook weer. Dus ja, sommige dingen vallen echt onder de natuurproducten. Zoals katoen en linnen en wol, dat is allemaal 100% natuurproduct. Dat wordt eigenlijk zoals het is, wordt het verwerkt. En daarnaast heb je dus ook een flink aantal stoffen die gewoon door de mens gemaakt wordt. Maar waarbij de grondstof dus wel natuurlijk is. Zoals bijvoorbeeld viscose. Daarom voelt viscose om te dragen ook veel lekkerder aan. Ik heb nu een top aan. En dat is een katoen blend. En dat voel ik heel duidelijk.
Want er zit iets van een synthetisch iets in. De top is heel warm. Het is hier ook bloedheet. Ik heb normaal gesproken heb ik hier onder mijn bureau heb ik een ventilator aanstaan. Die heb ik natuurlijk nu uitgezet, want anders dan horen jullie me niet meer. Maar het is hier bloedheet. Het is hier niet bloedheet. Ik heb het gewoon heel erg heet, omdat ik die top aan heb. Dat is het nadeel van couponnetjes kopen. Want dit is een couponnetje die ik ooit gekocht heb op een markt. En dat voelt dan in eerste instantie voelt dat als katoen. Maar dat is gewoon synthetisch met katoen erin. En ik weet niet hoeveel procent katoen erin zit. Want het zal niet veel zijn. Dat is dus echt wel behoorlijk warm. Maar goed. Dat waren dus de stofjes die ik gekocht heb. 11 stuks dus voor nog eens 75 euro. Dus het valt op zich, valt het wel mee. Dat is dus nog geen 7 euro per lap. Niet eens per meter, maar per lap. Want het is dus 3,99 per meter. Dan heb je mooie stoffen van dit seizoen in ieder geval nog. Die nu zeg maar eruit gaan. Want ze zijn al lang weer bezig met de stoffen voor volgend jaar. Dus dit zijn collecties die gewoon net geweest zijn. Of eigenlijk nog steeds aan de gang zijn. En die dus nu al in de aanbieding gaan. Omdat ze dus nu al bezig zijn met volgend jaar zomer. Ja, mij maakt het niet uit. Ik koop gewoon wat ik leuk vind, niet wat er in de mode is. Maar dat zijn dus allemaal nieuwe stoffen. Dus ja, ik zou zeker een kijkje nemen af en toe bij Royal Look. Royallook.nl is er dan en budgetstoffen.nl. En heel af en toe hebben ze dus ook wel van dit soort lycra's. Maar goed, er zijn zoveel online winkels waar je stoffen kunt kopen. Budgetstoffen staat ook op bijvoorbeeld de Stoffencircus. Dat is een hele grote markt die eigenlijk door Nederland, Nederland, Duitsland en België heen gaat. Natasja en ik zijn toen in Doetinchem geweest, toen was hij daar. En daar stond budgetstoffen dus ook. Royal Look, weet ik niet of die op een op markten staat. Maar die zijn in ieder geval online te bereiken. En als die op stoffenmarkten staan, dan kun je dat bij hun op de website lezen. Ik zal de linkjes natuurlijk hieronder in de beschrijving zetten. Maar goed, ik heb voorlopig wel weer een leuke voorraad. Maar of het hiermee gedaan is, dat kan ik nog niet met zekerheid zeggen. Want vanaf volgende week heb ik vakantie. Ik had gezegd dat ik de laatste 2 weken van augustus vakantie zou nemen. Dat betekent dat ik dus geen bestellingen zal versturen. Met uitzondering van de maandag, aanstaande maandag. Want ik neem natuurlijk wat er nu in het weekend gedaan wordt, neem ik wel mee. En dat gaat dus maandag of dinsdag op de bus. Maar voor de rest, de hele week, verstuur ik dus geen pakketjes. Je kunt wel bestellen, absoluut. Je kunt gewoon bestellen, maar dan blijft het liggen tot na mijn vakantie. En ik begin dan, volgens mij is dat dan 2 september weer. Even spieken in mijn agenda. Even kijken, ja, 2 september. 2 september is dus op een maandag. Dan begin ik gewoon weer met verzenden. En dan worden dus eerst alle bestellingen verzonden die in die 2 weken gedaan zijn. En dan probeer ik dat zo snel mogelijk in te halen. Het kan zijn dat ik tussendoor ook nog wel wat ga versturen. Maar daar ligt niet mijn prioriteit. Mijn prioriteit ligt met die 2 weken vakantie gewoon bij vakantie houden. En niet bij werken. Ik ga verder niet weg. Ik blijf gewoon thuis. Dat betekent dat ik dus heel veel tijd heb om stofjes weg te naaien. Maar niet alleen nu voor deze warme dagen, maar ook natuurlijk voor aankomende herfst, winter. En ik heb met Natasja afgesproken dat we de laatste week van mijn vakantie, dus de laatste week van augustus, nog een keer met z'n tweeën naar Carteris gaan. Dus dat betekent dat ik toch wel even moet gaan kijken wat ik dan wel nodig heb. Ik zei al, een aantal effen stofjes moet ik sowieso hebben voor als combinatie bij de stoffen die ik heb liggen. Maar dan moet ik eerst wel een beetje een lijstje maken van wat ga ik nu nog maken? Wat blijft liggen voor volgend jaar? En wat heb ik daar dan bij nodig? Zodat je als ik een broek maak, daar bijvoorbeeld een effen top bij maak. Of als ik juist een top maak, dat ik daar dan een broek of een whatever bij maak. Dat een beetje gecombineerd kan worden.
Dat ik niet alleen maar leuke tops aan het maken ben en voor de rest niks. Want dan heb ik straks geen, ja, niks om eronder aan te trekken. Ik heb nog wel een aantal stoffen liggen natuurlijk voor broeken en dat soort dingen. Dus die ga ik ook eerst maar eens uit mijn kast halen. En ik ga dan toch maar een keer een schifting maken tussen wat ga ik zelf nog opmaken en waar ga ik afscheid van nemen. En dan gaat dat gewoon voor een zacht prijsje weg. Want als het in mijn kast ligt, dan blijft het er maar liggen. En dat is ook zonde, want het zijn gewoon hartstikke mooie stoffen. Alleen, ja, die zijn toch ook vaak gekocht in een tijd dat ik nog niet precies wist wat mij staat. Of waar ik, of waarvan ik dacht van, nou, dat staat me wel en dat staat me niet. Ik ben er gewoon echt achter dat bruine en oranjes en zo, dat staat me gewoon niet. Dus ja, en daar heb ik toch ook wel wat dingen van liggen. Dus dat, ja, dat kan dan naar een ander toe. Dan gaan we verder met de Feature Friday. Want die zit er natuurlijk ook aan te komen. De hele vrijdag, van vrijdagochtend tot vrijdagnacht. Of eigenlijk bij ons is het dan van vrijdagmiddag tot zaterdagochtend. Is de Melody Dolmen in de aanbieding. €5 bij Love Notions. En ik had hem denk ik even moeten strijken. Maar dat is dit patroon. De Melody Dolmen. En die heb ik dus al een keer gemaakt. Deze is dat geworden. Ik heb, voor mijn gevoel heb ik die helemaal nog niet zo lang geleden gemaakt. Maar dat is alweer een jaar geleden. De Melody Dolmen. Ik heb hem gemaakt in een viscose stofje. Dus van wat ik net allemaal gekocht heb. Dat is ook allemaal viscose. Daar kan deze dus heel goed van gemaakt worden. Je hebt daar niet heel veel stof voor nodig. En natuurlijk een beetje afhankelijk van je maat. Maar voor mijn maat L heb ik volgens mij heb ik 1 meter 10 nodig. 1 meter 10 of zo. Dan is hij lang zat. Het heeft een aangeknipt mouwtje. Dus het is een dolmenstijl. Dat wil zeggen dat hij dus geen ingezette mouw heeft. Maar dat wordt er, ja, dat wordt er een beetje aangeknipt, noemen ze dat. Ik had hem eigenlijk moeten strijken, want hij komt zo uit mijn kast. Goed. En dit wordt dan omgeslagen. Het boordje wordt dan er wordt dan een boordje aangezet. Dat wordt omgeslagen en vastgezet. En, maar je ziet hier wel dat het dus geen mouwinzet is, maar dat het dus ja, rondloopt. Waardoor het wel een beetje een boxy uiterlijk krijgt. De kraag. Het is een knoopbloesje, dus met knoopjes allemaal gemaakt. En, moet ik even denken. Ja, deze heb ik wel gewoon allemaal netjes opengemaakt en zo. In principe zou je ook deze knopen gewoon door de stof heen kunnen naaien. Want als ik alleen het bovenste knoopje maar open kan maken, kan ik hem gewoon over mijn hoofd heen trekken en dan past het prima. Maar goed, het is dus een zogenoemd camp blouseje. Dat wil zeggen dat er geen staander aan de kraag gemaakt wordt. Normaal heb je hier een staander en daar wordt de kraag aan gemaakt. Dit is dus meteen aan het voorpand en het achterpand gemaakt. Dat noemen ze een camp blouse. En dat valt dus iets wijder open dan een gewoon blouseje. Camp color is het eigenlijk. Maar goed, ja, hij had gestreken moeten worden, heb ik niet gedaan. Ik hoop dat het heel erg meevalt op beeld. Hij is in ieder geval schoon, dat scheelt er weer. Ja, wat moet ik ervan zeggen? Heel fijn blouseje om te dragen. Ik bedoel, zo wil ik er wel 10. Het is ook helemaal niet moeilijk. Ja, misschien met uitzondering van de knoopsgaten dan. Maar wat ik al zei, die hoef je in principe niet eens te maken. Als je zorgt dat je ja, je hoofd maar door het gat heen kan krijgen, kun je die knopen er gewoon op naaien of doorheen naaien. En ja, heb je dat dus eigenlijk niet nodig. Het enige bij dit blouseje is dat er niet zo heel veel variaties op gemaakt kunnen worden. Je kunt, ja, het enige wat je eigenlijk ziet is dat de voorkant samengeknoopt kan worden. Maar dat is gewoon dit blouseje. Dat is alleen maar een andere manier van stijlen. Er zitten geen langere mouwen aan. Maar nou weet ik dat er binnenkort
patroon aankomt met ongeveer dezelfde stijl, maar waar dus wel gewoon ingezette mouwen in komen. En, maar met dezelfde soort kraag, wat dus het een super eenvoudig blouseje maakt. En wel ook met knopen. En, maar dat zit er dus aan te komen, die is nog niet klaar. Die ben ik niet zelf niet aan het testen. Die wordt op dit moment door anderen getest. Dus ik weet ook nog niet precies wat daar de features van zijn. Maar daar zit dus wat aan te komen die net even wat meer heeft dan deze. Maar deze is wel super simpel. En die andere is dan toch wel weer moeilijker met die ingezette mouwen. Dus als je nog niet zo heel erg thuis bent in het maken van ingezette mouwen en dat soort dingen. Dan is dit wel een heel fijn blouseje. Je zou zelfs, laten we even advocaat van de duivel spelen, je zou zelfs, even kijken hoor, kan ik dat het best laten zien, zo denk ik. Als je dit iets omhoog afknipt, zou je er een iets langer mouwtje aan kunnen zetten. Want dit is ook gewoon aangezet. Het is een soort poortje wat je dan omslaat. Maar dit is gewoon hup, rechter aangezet. Dat zou je zelfs ook nog kunnen doen bij deze. Maar ik zou geen lange mouw eraan zetten. Maar wel een iets langer mouwtje dan wat er nu aan zit. Maar omdat die ja, een beetje de schouders een beetje doorlopen, valt die in feite al wat langer. Ik liet je net al de Summer Cape pants zien. Daar heb ik het blouseje op aan. Dus dan kun je zien dat het best wel ruim valt. Ik heb de L gemaakt. Ik denk dat ik hem misschien zelfs een maatje kleiner had kunnen maken. Omdat hij voor, naar mijn gevoel toch nog wel een beetje los zat. Maar dan krijg je wel dat hij op, bij de buste zit hier. Nee, er zitten geen darts in. Omdat het dus inderdaad aangeknipte mouwen zijn. Ja, dat kan het zijn dat hij daar wat gaat trekken. Maar dat is dus de Feature Friday. De Melody Dolman. Erg leuk blouseje. $5 dus de hele vrijdag. En met de code Dutch Diva Soos krijg je natuurlijk weer 10% korting bovenop de saleprijs. Zoals ja, bij alle patronen eigenlijk. Die code is in ieder geval geldig tot eind september. Dan ja, tot en met eind september. Want in oktober, november en december komt er weer een nieuwe code. Maar deze code Dutch Diva Soos is dus tot eind september geldig. Op alle patronen van Love Notions krijg je dan 10% korting. En natuurlijk staat dat ook onder in de beschrijving. Maar dus ook op de Feature Friday, iedere vrijdag. $5, zeg maar €5. Dan gaat gewoon hup, 50 cent nog een keer vanaf. Dus voor €4,50 heb je dan weer een nieuw patroon. Goed, en dan heb ik als laatste nog heel even in mijn aantekeningen kijken. Ja. Yeah. Was het inderdaad alweer. Het is ook maar goed ook, want ik heb het bloedheet inmiddels. De vorige weekenddeal. Vorige week was de gleaner in de aanbieding. Nou, ik heb heel wat gleaners verkocht. Waarvoor mijn dank. Erg fijn dat jullie daar gebruik van maken. Deze week heb ik besloten om alle garensets in de aanbieding te doen. Die vielen de vorige keer toen ik de DivaSock Star in de aanbieding had gedaan. Vielen daar buiten. Maar nu is het dus voor de hele garen set categorie 15% korting. Dus of je nou een enkele streng neemt of een streng met een mini of twee strengen. Je krijgt dus op alle variaties krijg je 15% korting. Ik heb op dit moment van de laatste paar maanden heb ik nog heel wat strengen liggen. Niet allemaal hebben ze nog mini strengen. Sommige die hebben alleen maar de twee gewone strengen of alleen maar het maandgaren. Maar er zijn behoorlijk nog wat sets die in de shop staan. Dus 15% korting op de garen set. Dus ook de allernieuwste kleur Lollipop Fizz. Daar is dus ook 15% korting op. Van vrijdagavond 8 uur tot en met zondagavond 12 uur. De code wordt trouwens automatisch verwerkt. Als je het in je winkelwagentje doet en je gaat naar afrekenen, dan zul je automatisch de code zien staan. Waardoor dus de korting berekend wordt. Daar hoef je dus zelf niks voor te doen. Dat gaat gewoon automatisch, komt die code erin. En ook automatisch gaat hij eruit. Want dan hoef ik er tenminste niet op te letten. Heel in het begin deed ik dat handmatig. Maar dat was zo'n gedoe. Dan was ik te laat met online zetten. En dan zaten mensen al in hun karretje. Dus nu gaat het allemaal automatisch. Om 8 uur 's avonds
Dus om 8 uur vanavond gaan de garen sets in de aanbieding. En om 12 uur zondagavond dan stopt de aanbieding weer vanzelf. Ja goed, en dan ben ik alweer aan het einde gekomen van deze podcast. Met mijn ogen gaat het inmiddels al een stukje beter. Het is nog niet helemaal over, want dit oog zit nog steeds iedere ochtend gewoon dicht. En is ook nog steeds een beetje rozig van kleur op de een of andere manier. Dit oog is echt wel beter. Maar ja, op de een of andere manier, dit oog, dat duurt gewoon langer voordat het beter is. Maar ik heb er gelukkig niet zoveel last meer van. En ja, ik denk toch dat het de combinatie ook met de hooikoorts niet meehelpt. Maar goed, het zou allemaal vanzelf over moeten gaan volgens de huisarts. Dus binnen 1-2 weken. Dus we gaan het zien. Het wordt weer een druk weekend dit weekend. Aanstaande zaterdag ga ik naar Hunterpop samen met vrienden. Zondag is er een barbecue en daarna begint gelukkig mijn vakantie. Want dan kan ik weer even bijkomen. Of ik een podcast opneem, dat weet ik niet. Ik ga het wel zien. Voor hetzelfde geld doe ik het wel. Maar ik kijk niet gek op als ik denk volgende week van nou laat die podcast ook maar even zitten. Aan de andere kant, ja, ik heb natuurlijk wel heel veel de tijd om achter de naaimachine te zitten. Dus misschien komt er nog wel weer het een en ander langs. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om te kijken. Geef even een duimpje omhoog als dat zo is. En dan wens ik je nog een hele fijne ochtend, middag of avond, wanneer je ook maar zit te kijken. En tot de volgende maar weer. Doei!